SEO versus GEO. Wat is het juist? Waarom is het belangrijk en wat is het verschil? SEO staat voor Search Engine Optimization, namelijk bovenaan staan in Google en heel dat spel om uw website zo te optimaliseren, uw content zo te optimaliseren. En GEO staat voor Generative Engine Optimization. Dat heeft te maken met AI. Dat wil zeggen dat jouw website of jouw blogartikel als eerste antwoord verschijnt in tools zoals ChatGPT of Grok. En je kan heel jouw website en alle content dat erop staat laten ranken voor GEO. Met andere woorden, je kan ervoor zorgen dat je jouw website zodanig instelt dat die antwoorden verschijnen als eerste of in de top 3 of in de top 10 of wat dan ook. En de manier waarop dat je dat doet is een beetje gelijkaardig met SEO, maar je hebt daar een andere structuur voor nodig. Dus je moet vooral je content zo schrijven dat je veel bronvermeldingen toevoegt. Je moet ook werken met een soort van vraag en antwoord. Het beste wat je kan doen is gewoon de engines vragen van kijk, hoe ranken wij op jouw platform het beste? Wat moeten we daarvoor doen? Welke vragen stellen mensen aan ChatGPT het meest over dit onderwerp? En dan maak je daar content voor in dus die vraag- en antwoordstructuur met meer bronvermeldingen, meer data en echt zo iets uitgebreider in-depth. Minder linkbuilding en die zaken. Dus we hebben daar een blogartikel over geschreven. Grappig genoeg staat dat ook als eerste in Google. SEO versus GEO, als je daar meer over wil weten. Maar dat is wel echt super relevant. Uiteraard is Google nog een super belangrijk kanaal. 88% van alle zoekopdrachten gebeuren nog altijd in Google, dus dat is nog altijd huge. We hebben ook platforms zoals TikTok, YouTube en uiteraard ChatGPT, dat nu een deel van die zaken beginnen over te nemen. Maar ChatGPT en Grok en dergelijke, daar worden dus heel veel vragen aan gesteld. Dus het is ook heel belangrijk dat je in jouw marketingstrategie rekening gaat houden met GEO. Wil je daar meer over weten? Lees dan ons blogartikel. Vond je het interessant? Laat zeker een comment achter. Like de video. Deel het met andere ondernemers. Wil je meer video's zoals deze omtrent business, online groeien en het vinden van de juiste kwalitatieve teamleden op jouw tijdlijn en pompen in jouw algoritme? Wel, volg mij dan. Laat een comment achter. En voor iedereen dat mij volgt op alle social media kanalen, dankjewel, welkom terug. En dan zie ik je heel graag terug in de volgende video. Ciao, ciao.